Wat ken je nog wel en wat ken je net meer? Ik ken nog wel met de rollator een beetje door het huis heen rennen. Net een grote ein. Mm-hmm. Dat werd wel steeds minder, maar dan had ik een trippelstoel wel. En ik ken net meer bijvoorbeeld de trap opkomen naar boven. Mm-hmm. We hebben een traplift. Dus ik ken altijd met de traplift naar boven. Mm-hmm. En nou ja, daarboven, ik kan me verder nog zelf reren. Ik kan me nog omklaaien en wasken en douchen. En ja, dat hoop ik dat dat zal blijven mij. Ja, correct. En dat het door deze behandeling de progressie stopt. Ja, dat je net verder achteruit gaat. Nee, klopt. Want het doel is dat je naar Moskou zullen. En dat je daar een behandeling krijgt. Ja, klopt. Ja, stamcelbehandeling. En dat kan net in Nederland? In Nederland wordt de stamcelbehandeling wel uitgevoerd. Mm-hmm. Maar nog net voor MS-patiënten. Nee, correct. Dat is nog in onderzoeksfase. Mm-hmm. Dus ja, je hebt Nederlandse vier eerst dat ik om beurt ben, dan is het voor mij te laat. Ja, correct. En dat geldt van heel soort MS-patiënten. Ja, yeah. Yeah. Die kennen je gewoon net op wachtje. Nadat je de behandeling gehad hebt, weet je dan net voor dat altijd goed omslaagd is? Of net, denk ik? Nee, dan moet je eerst nog wel heel veel bij wij komen. Mm-hmm. Vast wel een beetje op krachten bent. Ja, juist. Ja, ja. Ja. Je moet het zelf eerst echt wel wat minder wijzen. Zodra ik vaak wat klachten krijg, of ik ga maar verkoudheid of zo, dan verneem ik dat voor een dag stond onder mijn lichaam. Ja, ja, ja. Dus ja, dat zal eerst over tijd nodig gaan om dat weer een beetje op peil te krijgen. Ja, ja, ja. Ja, dan sterker ermee. Ja, dank je wel. En soort succes. Dank je.